Geweldig. Ik krijg de auto parkeerd. 2-2. Maar ik nou eerst net met de boord. Ja, even op de achtergrond. Ja, hoi. Oeh, ik heb wel lage schoenen. Ik heb lage schoenen inderdaad. Denk je dat dat het probleem is? Het zuigt echt als de... Stiltje dan. Ik zal dus even te wat lopen, maar ik heb er maar zaak hege schoenen aan. Met deze schoenen zijn wel goed, toch? Dat kan toch wel? Ja, nou ja, ik hoop het voor je. Heb je het niet gelezen? Ja, ik heb het wel gelezen, maar ik denk gewoon, ik ga het gewoon doen. Oh ja, dat vind ik ook. Anders maak ik wel wat mee, hè? Als je altijd precies doet wat er in het boekje staat, dan beleef je ook niks. Ja, je moet hoge canvas schoenen hebben. Ja, daar varen ze wel bij de Gempelobben. Geweldig. Geweldig. We lopen weer hard naar de bus, hè? Want voor zulke onvertuinlijke lifter zo mis zit er helaas niks voor ons op. Hoi, welkom heden namens Waterloopcentrum Friesland. Vanmiddag lopen we dus naar Ameland. En de start is dus hier. Het punt van aankomst is het Oerduin. Het hoogste duin van Ameland. Ik kan je gelijk nog vertellen, ik ben een natte gids. We maken er gewoon een leuk tochtje van. Geweldig. Gadverdamme zus. Zie je het? We ploegen hier nu al een paar kilometer trots slik in het. En do you like it? Ja? Geweldig. Kade, wat heeft je? Hoe bevalt het jou? Goed. Ja? Ik vind het leuk. Zou het mensen aanraden? Ja, toch wel. En ik ben wel blij dat het zwaarste stuk eerst komt. Op zich het heel best met mijn sportschoen. Maar ik had idee dat ik nog een scalp in mijn spoor ga. Wat verdomme shit, joh. Ongelooflijk. Wat verdomme. Geweldig. Nee, je is boos. Nou, Nee, je is boos. Meer dan boos, maar. wat doet hij dan? Nou, pak hem maar. Ik kan me zo voorstellen als toerist is het echt wel een unieke ervaring. Een beetje op vakantie, doe maar wat. Dan is er wat lopen. En dan is het gewoon een uniek stukje ervaring hier van het Nou. Geweldig. Hart hellen. Ik ben omgekomen bij de trekkers. Want ze ben allemaal net beroerd om een extra zakcentje te verzinnen. Dus door eerst gewoon maar in de watlooptocht naar het eiland daar. En volgens dan was nog een €2,5 betalen voor die trekker die hij dan naar de oorkant van het eiland brengt. Want dan komt ze op de verkeerde kant van het eiland uit gewoon. Ja, ze zijn meestal nog op een knaak. Sinds had je er al zo mee. Misschien wel tijd voor dit wordt. Een lekker gerstenatje. Nou, wat lopen. Heel benijd. Bist u wel zo'n wat lopen best? En wat vond je ervan? Dit even achter in de reacties. En dan ja, een stuk daar in op boord stappen. Doei. Geweldig.